maar eens even zien. Dit is toch te gek. Dan kom ik eraan in. Oeh! Op. Oké, even zien jongens, hè. Let's see. Dat steeds beter in die kleine zaken. Ja. Echt een foutje op zitten, lijkt dat echt gewoon shit. Vind ik zelf echt fijn. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik had de hele mannen wat werkdingen in, mail, de eindredactie van de vlogs, dus teksten bedenken, thumbnails uitzieken, dat soort van dingen. Mijn agenda even weer op orde maken, nou, dat soort van dingen. En ja, nou woe ik eigenlijk, ik ga hier alle je klein, wat de band eigenlijk net met post te lieds worden is. Ja, die ben een groei als school. Maar ik denk van misschien toch even online zetten voor de verkoop. Ik bedoel, kind weer een tweede of derde keer beroep worden. Dat is altijd mooi. Dus dat wie ik van doel. Maar ik heb nog wat leuks gekregen. Want weet je hem nog op het Rockabilly Fest. Het festival van Rockabilly in het theatertuin het Aron hier. Daar worden hem ten huwelijk vregen. Nou, hoe romantisch wie dat. Gewoon op het podium. Echt geweldig. Nou ja, misschien is het wel leuk om even wat beelden te even. Dus check even. En dan wil ik nog even het woord geven aan Jacob. Nou, goeie. Hey Jacob! Wie haalt een kopje verkering? En ik ben heel weersbaar. 30 bij je, 30 bij. En daarom is het moment daar. Dat is toch echt super cute en echt, nou ja, zo bijzonder. Dus dat was heel leuk al natuurlijk. Maar nou, hier wie vorige week. Dit in de briefbus. Helemaal in die rockabilly-style echt. Maar wij zijn dus uitnodigen om op haar trouwdag te komen. Hoe leuk is dat? Nou, het ziet er alleen nog ook geweldig mooi uit. En maar eens even zien. Dit is toch te gek. Ja. Dat vind ik toch wel heel bijzonder. Wij kiezen echt uit die rockabilly scene. En het is mooi om te zien dat, dat de jonge Rijn echt toch nog weer die muziek oppakt. Want het is altijd wel een beetje spannend. Nou, wij winnen altijd een beetje de jonge Rijn, maar ja, dat is echt niet meer zo. Maar het is wel mooi dat het, blijkbaar die muziek, die hoort dus echt leerfabbers en kruidrek. Nee, leerfabbers bij. En ja, ik vind het gewoon echt goud. Dus ik had nu nog eens een lokwenske, jongens. En ik heb een heel mooi feestje van mij te zien. Ja, dat. Ja, ik ga de bandjes bij Beppe Klaasje. Ik hier toch dat ik meer drop te dwan hier van het werk, maar ik ben aardig snel bij. Dus dat ik zei, ik zal nog even wat klein te kip zetten. Vrees je net het meeste ervoor, maar gewoon redelijke prijsjes. Alles is goed onderhouden. Ik denk die stikken of echt goed binnen. Misschien kunnen die geen voort. Maar dit is al hier nog wel goed degelijk spul, dus ik zal eens even zien wat ik daarmee gewoon dwars wil. En ja, ik denk van de media dan even naar huis memta en zien dat jaren misschien leuk vindt om een TikTok te maken of iets anders leuks met de band. Even mijn jeugd iets van. Dus dat voor YouTube op de planning. Ik zou zeggen via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute bij mij. Het is eigenlijk wel spietig, want ik ga het even bedel west van de week. Maar het is eigenlijk al nog spul wat ik altijd nog wel mooi vind. Maar ik ze zou weer aan zo. Ja, die ben je groeien natuurlijk elke keer. En dan, ja, ik weet dat Hilde die had dit al 2 jaar onder, dus dat is natuurlijk wel heel mooi. Maar nee, het past nou echt niet meer. Dus een mini bikini, dat klinkt. Dit is toch te cute. Nou, dit vind ik dan echt spietig, want dit is nog als naai. Dit is amper onwerst. Dan maar machine. Het is te leuk om voor te doen. En dat vind ik mooi dat het nog een tweede keer broekwerkje. Jaskes. Nog een jas. Een beetje een tussenjas. Een speakerjasje voor zaken. Nou, zaken zien alom geliefde rerenjas. Van die mooie pand erachterop. En nog een piskon voor zaken. Nou, en
Deze met echt nog als naai. Ik heb nog even een poetbeursbroeken, maar in principe ben die aanbroek, want ja, zaken houdt net zo van Vitriën. Dus die zag altijd best in schoon met glitterbal uit. Ja, dus eigenlijk amper droegen. Dus inderdaad, ik zet dit even oppoetsen. En misschien wat je nog van uitwassing weer maat. En dan zie ik zien ook het verkeerd bekend door. En dan was een kind altijd nog naar Jelle en Jannie, hè? Zij is het. Dus ik zal een foto's maken. Het is altijd lastig om de precieze kleur op een foto te krijgen, vind ik altijd. Makkelijk. Met steeds groter die kleine verzaken. Ja. Nou, er echt een foutje op zit, dan ligt dat engelsje. Vind ik zelf ook fijn. Had ik iets keerpje, had er iets om een carrot. Ik bedoel, deze broek, het is net naai, maar dan wil ik dat ook graag chillen. Dat het meestal net bedonder is. Daar hou ik net van. En dan is de keuze van, vind ik dat bol of net oké. Nou, dit zat er helemaal nooit onder, want het is net een speakerjas, hè. Spietig vind ik dat dan, hè, want het stiert hem ook prachtig, maar het komt soms krek bij de jeugd. Zo. Een beetje een dwarsboordje. Tussen mijn dingen. Oh, nog even. Een vlekje, maar als je dat in de wasmachine nog uit krijgt, die jassen, maar ik een uitwasje door, een klein bibbel uitwassen. Dus dan is het wat het is. Nou, alles hak op een foto. Dan kan ik het eventueel plaatsen. Maar zoals ik zei, ik neem toch nog even die jasjes uitwassen om te zien wat ik er nog uit krijg. En eventueel kan ik dan ook nog een naaienfoto's maken. Dus ik denk dat ik eerst de orenkleine wel opzet, maar even werd nog wat vlekjes zitten. Dat ook nog even een keer in de wasmachine om te zien van wat doet het. Nou, ik ga even een soort verkeerrondje die eerst op mijn Instagram stories. Ik denk misschien hier in de buurt of om jou ook nog iemand die het leuk vindt. Dan kan ik het of even brengen of kan het hier ophellen. En anders kan ik het altijd nog op een website zetten of zoiets. Maar zo, ga ik het zo in. Filmpje, maar een hoesje wat al je haar. En nog even foto's met de maten erbij. Nou, ik denk dan wacht ik dat eerst even aan, zien wat daarop aankomt. En dan kan ik het altijd nog voor dan. Dus nou, dat wacht je weer rustig aan. Jassen, dan zit in de wask. Ik zal even naar je bedbevlaasje en de bedjes. Ja jongens, nou, we hebben even een rustiger plakje opzocht. Dat we er druk, alle mensen in daar. En we zijn hier in een Lietse delegage. Ik ben er, Jara er en Hilde is er. Hilde zal even haar winkeltje en de pop dwanen. En wie had een hele leuke TikTok uitzocht. Want we hier ook in je show met een donske, maar die wie wel heel lastig jaren, hè? We zijn er maar weer echt even een keer heel volle tijd voor haar. En hier hebben we het vol zin in, maar we hier een hele grappige uitzocht, die middelste. Check. Die leek u wel leuk en grappig. Nou, dat leek u wel grappig. Dus, was ik shit? Was de shit? Ik ben bij mijn jaren dan. Wat is dat? Ja, ik ben orentantes. Ik denk dat jaren dit bedwang had. Ja. En dan komt mij maar de toeter erin. Nou ja, wie moet even een toeter creëren, iets ik dacht 12 deksels, Paul. Ja. Dus we zullen even wat spul opzetten. Let's go, TikTok niet. Dit is de toeter? Ja. Ja. Oei. Ja. Dankje. Ja, dan had de Oh, heel goed. dan kom ik eraan in. Oeh, hop. Kom ik eraan in bij de toeter. Oké. Lukt. Dan hebben we de camera goed opstellen, de telefoon. Derde telefoon van de TikTok. En dan zetten we Jim, de vlagcamera aan hier. Dan mag we even zien. Op zich is dit beeldje wel mooi, toch? Ja. En dan kom ik eens... Oh, je moet iets verder aan, denk ik. Anders ben ik te groot. Zo staat je. Oké, wat iets verder aan. Nou, wat ik je nou losren. Ja, dan zit mijn hollen er in ieder geval ook op, hè? Zullen we eerst een keer oefenen? Ja. Oké. Ja. Oh, zie je tel hakken. Even zien wat voor dit. Ze iets meer in de shirt. Denk eens jezelf in je zuster. Goed zo.
lijstje, jongens, hè? Let's see. Die is eigenlijk best wel grappig. Hoor. Maar die nog een keer roeren? Ik heb dus ook opslaan, want die is net gek. Oké, nou. Wie doet even nog een optie? Oké, komt-ie! Oké, nou nog een keer. Hey, poging 3. 2, 1. Ja, die is leuk, toch? Ja. Dit is het. Oh jongens, een nieuwe TikTok. Ja, we zullen hem even bewerken. Een tekst erbij. Een mooie omslag. En dan komt hij op uw TikTok kanaal. Nou ja, dat is mijn post. Dan zal ik de bril weer even oprijden natuurlijk. Dat was ik. Nou, dit is wel heel geinig. Want het is natuurlijk een TikTok heel ingewikkeld maatje. Maar eigenlijk, zoals dit is heel simpel. Ja, ben je Sofia? Ja. Oké, daar gaat hij. Ja. Plaatsen. Oh, en ben je nou heel nieuwsgierig van... waar kunnen we die TikToks van je vinden? @chitsvlog. Dus check ze. En door hem naar. Ik ben heel benieuwd. Laat het even weten wat je ervan vond hieronder in de vlog. Ja jongens, nou altijd leuk, maar jaren even TikTokken. Nou jongens, de verkoop van de kleding gaat al best goed. Dus ik ben blij dat ik het eerst op mijn Insta-story zet. Ik ga inmiddels al 3 dingen echt verkocht en nog 1 onder voorbouw. Dus nou, dat scheelt me aan ik weer om dat online te zetten. Dus ja, nou ja, ik ga alles direct een keer los opzetten. Tadaa! Dan een paar plaatjes van hoe het eruit ziet dat het on is. En misschien ook deze als ik nog verkeerd doe, die ga ik er ook nog een beetje opzetten. En natuurlijk is TikTok. Hier is het al wel hilarisch. Ja, heel leuk. Nou ja, ik ga je het van alles wat werk doen. Ik ga kleding op mijn Insta-sales zetten en als ik dat op Vinted of op Marktplaats. En ik ga een geweldig mooie TikTok maar jaren en eerder maken. Ben je nou heel nieuwsgierig naar die TikTok? Check hem op @chitsvlog op TikTok. En laat u zich even weten wat je ervan vindt. En we zullen het ook heel leuk vinden als je me eens even taggen. Als je hem nadogen. Want ja, dat is natuurlijk leuk. Weet je nog leuke andere TikToks die we ervan kennen? Laat het ook even hieronder weten. Want ja, en ik ben oorlog voor in. Net de moeilijke pasjes graag. Ja, ik kan heel goed doen, zie ik net. Maar ja, altijd voor in. Van ons successen, vond dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenkom heeg. En via het net de chill app te downloaden voor die tablet als telefoon. Want naar het chitvlog. Hey hoi, ik viel het kort. Hey hoi.